vind Kiddie Orchestra helemaal super. Het is die leeftijd, er is er momenteel niet zoveel. En het is een perfecte manier om samen op een hele leuke spelende wijze met muziek kennis te Ik vind leren de maken. opdrachten heel erg leuk. En wij gaan zelf natuurlijk nooit mee naar het orkestra om te brengen of te halen. Dus ik vind het heel leuk om die huiswerkopdrachten te zien, om te zien ook waar ze mee bezig zijn een beetje. En daarnaast kan je dat thuis nog een keertje herhalen met de kinderen, zodat je ook die kinderen nog een stukje extra thuis mee kan oefenen wat ze tijdens de les hebben gedaan. Dat is ook wederom een hele goede voorbereiding op wat er heel snel aan zit te komen. Huiswerk en een hele rat in het plan. En ja, één keer in de week even een uurtje muziek. Daarmee leer je ook niet muziek. Het is heel belangrijk dat je thuis bezig blijft. En die opdrachtjes die helpen daar perfect mee. Het zijn ook hele mooie opdrachtjes, gewoon spelende wijs. En het zijn hele simpele opdrachtjes, maar je werkt, en het is heel leuk om te zien. Je werkt heel langzaam toe naar het leren lezen van noten. Dat vind ik echt super leuk om te zien. Gewoon van plaatjes naar streepjes, naar lange tonen, korte tonen. Van alles. Dat vind ik Je heel ziet ook leuk. wel, hè? Diverse studies hebben ook aangetoond hoe meer muzikaal een kind is, of hoe meer muziek een kind maakt, hoe beter dat kind ook ontwikkelt, hoe beter hij leert. Ja, dit is gewoon de basis. En die basis is voor alle kinderen belangrijk om te leggen. Ja, denk het wel. Alleen, ik denk dat jij dat ook wel ziet, dat muzikale kinderen of kinderen die het heel leuk vinden, dat die het toch ook sneller en beter oppikken dan kinderen die gewoon iets minder muzikaal zijn aangelegd. Samen Ja. spelen, in een groep spelen, het sociale aspect, die is voor of je nou wel of niet een beetje muzikaal talent hebt, dat maakt allemaal niks uit, dat is allemaal hetzelfde. Dat ze dat op een gegeven moment denken van, nou, ik vind het leuk om te doen. En dat ze vanuit daar dan gewoon kiezen wat ze dan echt willen gaan spelen. En dan vanuit daar gewoon verder kunnen. Of het nou piano is, of dat het cello is, of trompet. Ja, dat maakt niet uit. Maar dan kan je vanuit daar gewoon weer verder. Dat is toch Ja, super nou, leuk. dat is Ja. echt het kennismaken met muziek. En ik vind dat het op een hele leuke manier gebeurt. Omdat het van alles aan noten lezen op een hele makkelijke manier. En niet gelijk al met een instrument bezig zijn, maar gewoon spelenderwijs op verschillende muziekinstrumenten en geluiden en klanken, et cetera, doen. En ik merk wel dat Rowan dat ook wel echt leuk vindt en daar nu ook wel profijt van heeft. Dat is heel leuk. Ik merk dat ze enthousiast gemaakt wordt over muziek. Zeker als je bijvoorbeeld bepaalde componisten erin betrekt. Ik merk dat ze dat heel interessant vindt. En ja, huiswerk, dat wist ze in het begin nog niet heel goed dat ze daarmee aan moest. Omdat het op papier was voor kinderen van 5 à 6 jaar. Dat is toch een beetje nieuw. Maar met die xylofoon. Klokkenspel. Dat vindt ze toch wel heel leuk om iedere dag te oefenen. Ik ben wel vroeg in aanraking met muziek, maar ze hoeft nog niet meteen een instrument te kiezen. Ik vind de kinderorchestra in het Noord-Nederland wel een heel bijzonder project. Heel uniek. Dat heb ik nog nooit eerder zo gezien eigenlijk. Het is wel een volledig pakket, vind ik. Er zit wel een ja, wel een duidelijke missie en een visie achter. En dat vind ik wel belangrijk. En de kinderen gewoon plezier maken en tegelijkertijd echt heel veel leren. Wat anders is bij Kiddie Orchestra, is dat, dat het wel een duidelijke doel voor ogen heeft. Qua ontwikkeling, qua muzikale ontwikkeling van de kinderen. Binnen een bepaalde tijd niet eigenlijk. Hè? Want je werkt in blokken, je werkt. Nou ja, je weet precies wat je in een jaar wil bereiken met kinderen of binnen een paar lessen wat je wil bereiken en dat lukt jou ook wel. Ik vind het bij andere projecten dat je ook als ouder daar helemaal geen of heel weinig zicht op hebt wat de kinderen binnen een bepaalde tijd moeten kunnen. Ik heb twee dochters, Minna die zit bij Kiddie Orchestra, ze is met 4 jaar begonnen en mijn andere dochter is 6, ze is begonnen met vioolles. Ik zie nu, na ongeveer een half jaar, ongeveer een paar maanden, dat Mila met haar 4 jaar al heel veel begrijpt wat Katalin met haar 6 jaar begrijpt. Qua noten lezen, notenbalk, ritmes, pauzes. En dat ze dat allemaal nu op een
klokkenspel zo kan spelen en dat ze er heel veel controle over vinden, dat vind ik wel heel bijzonder voor iemand van 4 jaar. Dus ik vind dat wel een aanwinst dat zij nu al hiermee is begonnen. Dus als zij straks op een instrument overgaat, dan heeft ze echt al een hele goede basis.